In deze video leggen we uit hoe je de tent op- en afbouwt. Dit zijn de onderdelen die je nodig hebt. Zoek een plek waar de ondergrond mooi vlak is. Gebruik een ondergrondzeil om de bodem van de tent schoon te houden. De basistent is voorzien van een vast grondzeil. Zet het grondzeil in de aangegeven volgorde vast met grondpennen. Trek het grondzeil goed aan voordat je de grondpennen in de grond slaat. Sla de grondpennen schuin de grond in. Zo blijft het grondzeil ook in gebruik goed vastzitten. Open de deur en maak de stoksleuven om de voorgevel vrij. Zet de geel gemerkte boogstok in elkaar. Plaats de voorste boogstok in de stoksleuven rond de gevel. Plaats de boogstok binnen in de hoek van het grondzeil. Trek de gevel overeind met de beide luifelscheerlijnen. Zet de voorste scheerlijnen vast. Monteer de luifelboogstok. Plaats de boogstok in de stoksleuven van de luifel. Met stokplaatjes fixeer je de stokken op de juiste plaats. Span de boord rond de luifel naar binnen. Haal de spanning van de luifel. Breng de luifelstok op spanning met de power grip. Span de luifel weer aan. Monteer de blauw gemarkeerde boogstok. Plaats de boogstok in de stoksleuven in de tent. Breng de voetjes aan. Breng de boogstok met de power grip op spanning. Monteer de groen gemarkeerde boogstok. Plaats de boogstok in de stoksleuven aan de achterkant in de tent. Plaats de pennen van de boogstok in de vaste voetjes in de tent. Rits de stoksleuven dicht. Breng ook de voorste boogstok nog op spanning met de power grip. Zo installeer je de gordijnenset. Vouw het gordijn uit. Rits het gordijn vast aan de strook langs de middenstok. Zo installeer je de gronddeken. Spreid de gronddeken uit en bevestig de klittenbandstroken.
Zo installeer je het opbergschort. Bevestig de bovenzijde met de steekgesp aan de tentgevel. Maak de schort onderaan vast aan de D-ringen bij de rand van het grondzeil. Sluit alle ritsen voordat je de tent gaat afspannen. Span de tent af in de aangegeven volgorde. Plaats de elastische spanners af door de D-ringen en sla de haringen schuin de grond in. Span de tent altijd af in de lijn van de naden in het dak. Zo installeer je de tarp. Vouw de tarp uit en leg hem op de vaste luifel. Zet de achterste scheerlijnen vast ter hoogte van de tentgevel. Span de scheerlijnen stevig aan. Monteer de luifelstokken. Plaats de luifelstokken aan de voorzijde onder de tarp. Span de voorste scheerlijnen een beetje schuin naar buiten. Zet dan ook de overige 2 scheerlijnen vast. De tent is nu klaar voor gebruik. Veel kampeerplezier! Nu leggen we uit hoe je de tent afbouwt. Verwijder de tarp en vouw hem op. Borstel de tent af als de tent helemaal droog is. Haal alle haringen uit de grond en verwijder de spanners. Haal de spanning van de achterste boogstok en verwijder hem. Verwijder ook de boogstok in het midden van de tent. Verwijder de boogstok van de luifel. Zorg ervoor dat de deur naar beneden hangt. Open de gevelritsen. Haal de spanning van de boogstok bij de gevel en open de stoksleuven. Maak de voorste scheerlijnen los. Laat de gevel rustig op de tent terugvallen.
Verwijder de laatste boogstok uit de tent. Sluit de gevel en deurritsen. Vouw beide zijkanten van de tent 1 voor 1 naar binnen. Vouw het achterste dakdeel naar voren en sla het bovenste deel weer terug. Vouw als laatste de gevel uit naar achteren. Verdeel het doek van de luifel over de gevel van de tent. Verwijder de grondpennen van het grondzeil. Vouw de lange zijde naar binnen. Rol de tent op vanaf de achterkant. De pakriemen houden het geheel bij elkaar. Daarna gaat de tent in zijn tas, klaar voor een volgende vakantie. Bedankt voor het kijken. Heb je nog vragen? Neem dan gerust contact met ons op.